Trek me nog één keer aan, je gaat zien. Oké? Mijn eigendom, dat is mijn eigendom. Moi je te parle, moi je suis pas ton fils, t'as compris? Als de mensen willen zitten, Dat is juist, dat is juist. Maar ze kunnen mij niet afdreigen om te zeggen van, jij moet hier opstaan. Heeft hij 3 keer mijn tas aangeraakt en mijn jas enzovoort. Heeft hij daar gelegd. Hij gaat die eerst terughalen. Ja, hij gaat die eerst terughalen, want er gebeurt niks anders. Dat is duidelijk. Daar staat mijn tas. Die meneer heeft die daar gelegd, die wil ik nu terug hebben en anders gebeurt er niks. vervolg iets minder gefrustreerd tegen de mensen. Excuseer, wie is er gefrustreerd? Dat is deze meneer. Dank u. Als we nog langer... Ik wil wel iemand anders hebben die naast me zit. Hè? Deze meneer niet, hè? Chauffeur. Ja meneer, hij moet niet aan mijn eigendom zitten, hij moet niet aan mij zitten. Die meneer niet, hè? Iemand anders. Lâche-moi. Quoi? Tu veux quoi? Un gamin de merde. Tu veux quoi? Hein? Je suis un gamin moi. Viens, tout le monde descend. Je veux mettre des coups. Viens, tout le monde descend. Viens, on descend. Gamin de merde. Je vais te montrer moi. Moi je suis pas un gamin. Moi je suis un africain moi. Moi je ne sais pas. Quoi? Je parle plus. Je parle plus. Hein? Ah ma Wat wil jij nou bewijzen? Wat wil jij bewijzen? Ik wil niets bewijzen. Jij wil iets bewijzen. Jij wil iets bewijzen. Ah, man. Ah man. Ik wil politie. Ik wil politie. Bel de politie. Ik wil politie. Ik wil politie. Bel de politie. Ga weg. Ga weg. Ik ga niet weg. Ik ga je kwetsen vandaag. Vandaag dat je praat. Ik wil politie. Ik zweer het hè. Ik wil politie. Politie? Ja, ja. Ja, kom wel. Ik heb u dat met kom wel. C'est pas venu de voir. Tu pleures. Hein? Wat hè? Mal. Ja, sorry. Ik kan die niet krijgen. Ja, ik kan niet tegen. Ja, ik liever op te staan alsjeblieft. Ja, alsjeblieft. Ja. Ja, mag ik doorgaan? Amai. Ja, maar. Maar dat. Ja, allee, daar gaan we. Nergens opstaan aan mij. Dat is wel. Het is wel met bloed, hè? Avec du sang, hè? Dus we gaan wel zien wie dat er het langst uittrekt, hè? Onnozelaar. Mijn lip is bebloed, hè? Mijn lip is bebloed, hè? Ik gebruik geen geweld, hè? Wat is dat, jongen? Ja, dat is van u, hè? Dat is van jou, hè? De lijn, ik ben bebloed, hè?